Om alvast in de stemming te komen voor de Vastelovensdagen kwamen voor zo'n 700 kinderen en volwassenen alle wegen samen bij de Pielhazenkeurte live. Waar ze konden genieten van optredens van eigen bodem. Ja, het is echt voor de kindervolwassenen die samen zingen. We hebben topartiesten op deze middag die allemaal hier voor niks komen optreden. Dus ja, super tof. Een van deze combi's waren de duo's Jens en Mees die samen met Tot het Eind het podium betraden. Voor jullie was het niet de eerste keer. Nee, wij doen het al wat langer. Vanaf groep 3 doen we al aan het KVL met. En nu 3 jaar al aan het TVK. En is het nou jezelf met de TVK meedoet leuk als andere kinderen weer met jullie liedje meezingt? Zeker. Het is altijd leuk als mensen al je liedje kennen. En hoe was het om met deze mannen samen te zingen? Ja, super tof. Ik zag dat jullie het liedje al heel goed kenden. Jo, wij hadden geoefend thuis, dus wij kenden het wel, joh. Hey, en jullie zongen ook nog met een ander nummer mee. Ja, dat is een prachtig nummer. Kijk, wij hebben een nummer op, we stellen niet zo aan. Maar met de Vastelovend glitters huren er ook gewoon bij. En dan hebben wij lekker metgezongen met Noah en mij. Dat was echt leuk. Hey, en jullie kenden ook de choreografie al van die dames. Ja, dat hebben we geoefend. We hebben een filmpje gekregen, dat hebben we nagedaan. Samen geoefend. Voor mij ging het goed. Dat vind je zo leuk hieraan? Deze middag. Nou, gewoon, ik denk dat wij halen allemaal van de Vastelovend. Gij ook, wij allemaal. En we moeten dat doorgeven. En wat kan er beter als gewoon samen zingen? De Vastelovend en de muziek, dat is één. Bij Bjorn en Mieke stond het podium vol met jeugd, waaronder ook hun eigen kinderen. Dat blijft altijd mooi. En dat hebben we vanaf dat ze natuurlijk heel klein zijn natuurlijk ook wel metgegeven. Maar ja, thuis draai ik natuurlijk als liedjes niet zo druk. We horen het al druk zat. Dus het is meestal dat ze het op school of met mam met luisteren bij opa en oma. Maar het is fijn dat ze het allemaal met kunnen zingen en dat ze het ook leuk vinden. Want dat hoopt dan natuurlijk wel dat ze dat ook vinden natuurlijk. Maar stiekem vinden ze eigenlijk gewoon andere artiesten leuker dan Bjorn en Mieke en mij. Dus tegenwoordig zien we voorbij gestreefd door Proefmar en Rob en de boerenbrulluft. En het is helemaal goed. Ik zie jullie staan te stralen op het podium met al die kinderen. Jullie roepen iedereen naar boven. Fantastisch. Ik kreeg er de meeste energie van. Ze zingen echt ze kunnen echt alle liedjes, hè, hier de kinderen. Het is geweldig. Het leeft heel erg in Rooi. En dat merkt ze in alles. En laten we dat gewoon vasthouden. Want dat kan heel Limburg heel goed naar kijken wat hier gebeurt. Vanaf volgend jaar gaan we vast met 1 dagje met vieren. En langzaam gaan we 1 dagje minder zingen. Dus over 3 jaar kunnen we de hele Vastelovend samen vieren. Dus dat is wel leuk, hè? Ja, wat is dadelijk zijn je kinderen ook oud genoeg om lekker mee te gaan de hele dag? Dat zien ze nu al. Maar ze houden er gewoon van. Maar het is zo genieten om hun, dat is niet van te genieten. Ja, die momenten zien voor ons niet heel veel. Dus daar hebben we echt wel zin in ook. Maar we stoppen niet met optreden, want dat heb ik ook echt nodig. Hoe ziet jullie programma de komende dagen eruit bij jullie? Donderdag begint het eigenlijk en dan tot dinsdag. En dan op en aan hebben we optreden. Ja, ik weet eigenlijk ook niet precies wat het programma is. Jo, wij stonden vaak op de roots en inchecken. En wij moeten nog bij de Piel aan optreden. We beginnen vrijdag met de scholentour. Dus gewoon met allemaal scholen in Venrooy. Ja, super veel zin in. En om met de teksten van Bjorn en Mieke te spreken, de commissie droomt alvast met de ogen open over de toekomst. We zaten eerst boven in de kleine zaal. Dan weer ook echt te klein. En vorig jaar hebben we kaartjes moeten verkopen. Toen waren we uitverkocht. Dit jaar voor het eerst onder in de grote zaal. En ook weer uitverkocht. Dus je ziet wel dat er veel animo is voor dit evenement. Nou ja, wij grapten al binnen onze commissie. Dit jaar de grote zaal. Volgend jaar misschien het Psychodoom. We moeten blijven dromen met dit mooie evenement. Zeker. En wij hebben in november bij het 8x11 jubileum
konden wij een XXL middag opzetten. Dan gaan we nog groter uitpakken als vandaag.